Ik lees een kort verhaal geschreven door Porter Tom Peters in 1974, denk ik. En Boede Gooie Mens ook is, dat is gestorven in 1998, hij zal nog de hemel zien als ze dat tenminste in geloven. En wel, daar hebben we nog met twijfels aan. Maar dat zal wel ergens zien hoe je het drupje kunt drinken of een lekker kite, glaasje bier. Op een warme behoorlijk. Ik probeer me te verplaatsen in de geest van vergeven en vergeten. Zo moet er ergens in het evangelie staan. Maar boeddog staat één ding is zeker. Vergeven tot aan en toe. Maar vergeten dat het eerste noets. Neem maar eens een gewoon dagelijks geval. Ik leed voor de broer van een isje vader een jas en broek speciaal maken. Betaalde de spullen tamelijk duur en nu loop ik gewoon met een broek aan. Die leek al of ze bekak is. En dan zag de kleiermaker ook nog toen ze de eerste keer paste. Ga staat er fijn op, meneer. Ga staat er fijn op. Fijne meneer hebben die lui. Nu kan ik hem wel vergeven dat hij die broek zo verdomd slecht maakte. Maar vergeten, dat kan ik niet. Zeker niet dat ik in die broek rondloop en ze halen geen bij carnaval. Of een circus kloon op de meijerd. Met de shoemaker idem. Bestel ik halve lappen en hakken. Dan holt er mij het leer eronder uit en zet er rubber lappen en hakken onder. Verdomme, het leek wel of ik op auto ben loop. Of rolschaatsen onder mijn vuur heb. En ik heb toch nog bij dat ik al sterk last heb van zwijtvuur. En met al dat rubber gedoe onder mijn zolen, wordt het nog erger. En als ik zo'n terugkom van een wandeling over het Sint-Pietersberg, dan liep mijn vuur wel gepoft en neerappelen. Nee, vergeven. Dat kan ik per slot van rekening nog wel. Met mijn buurman. Het vergeven. Dat je de hond 2 keer per dag tegen mijn fietspus en dan ook nog het keutel op het trottoir draait. Dat kan ik de hond aan de buur niet vergeven. De hond heeft natuurlijk geen schuld. Die is niet getraind. Maar de buurman wel. Die moest maar beter op zijn hond passen. Dan breekt die lui al een goede opvoeding. Zo gaat bossers op school al geleerd hebben. Nu hebben ze televisie. Opvoeding. Maar hemel. Bezorgd zal in zijn programma beginnen getraceerd worden hem niet voor de deur van de buurlui hun behoefte te moeten doen. Bevaanse seks. Nou, zo gaat komen in jonge jaren niet te pas. En als ik bij vergissingens een hand legde op de knie van mijn buurmeisje op bezoek, dan keek me een paar me al streng aan. En ik leed mijn hand, die 2 hete plekken, niet meer bereuren. Ik kan dat nu wel zeggen. Maar ja, zo ben ik toch maar netjes opgevoed. Vroeger, ja vroeger. Toen zaten er fittende knapen op de dover. We woonden even de brouwerij van Obel. En als die van Maastricht over de brug komen, om een week te vrijen, dan moesten ze toch eerst stol betalen. Ja, dat waren goeie oude tijden. En die vergeet ze nooit.